Ik lees heel graag, maar tijdens mijn behandeling lukte het niet om mij te concentreren om boeken te lezen. Dus dan is het wel heel fijn dat er voorgelezen wordt. Annemie wordt op geregelde tijdstippen voorgelezen door een studentengeneeskunde. Die leest haar een kort verhaal voor of een gedicht. Het is vaak de start van een gesprek tussen hen, weg van de ziekte kanker. En dat is precies de bedoeling van het voorlezen. Het project gaat uit van de Universiteit Gent en het Gentse Universitaire Ziekenhuis. Annemie en Astrid leerden elkaar 8 maanden geleden kennen. Astrid ging vaak aan het ziekbed van Annemie voorlezen. Maar nu is Annemie aan de beterhand en nemen ze plaats in een knus lokaaltje. Deze keer koos Astrid voor een gedicht. Ik droeg nog kleine kleren en ik lag lang uit met moeder in de warme hei. De wolken schoven boven ons voorbij. En dan volgt een korte babbel over dat gedicht. Ja, het is een hele mooie tekst en eigenlijk ook wel heel herkenbaar. Want als moeder lig je sowieso wel al eens een keer met je kinderen in het gras naar de wolken te kijken en te genieten. Dit leverde al veel fijne gesprekken op tussen hen beiden. Het leuke is dat we op een gegeven moment een heel romantisch stukje hadden. En daardoor heb ik nog het verhaal van mij en mijn man, hoe we elkaar leren kennen, hebben nog verteld. En dat is dan ook fijn om in zo'n periode aan zoiets leuks te kunnen denken. Astrid moest er wel rekening mee houden dat haar leespartner kon overlijden. Daar had ik in het begin wel schrik voor. Vooral omdat ik denk dat je op een of andere manier toch wel een heel sterke band opbouwt met die persoon. En als je die persoon dan zou verliezen, zou dat sowieso een grote impact hebben. Maar toch wou ik de stap wel wagen, want later ga je in je professionele carrière ook patiënten verliezen. Het voorleesproject maakt deel uit van een wetenschappelijk onderzoek waarbij er wordt nagegaan wat de invloed is van dat voorlezen op de patiënt, maar ook op de student. Want die leert door dit project ook al om te gaan met patiënten. Zorg voor patiënten, voor mensen, is veel meer dan de pil, dan het zakje chemo in het geval van patiënten met kanker. En misschien is dat zelfs nog veel belangrijker. Die zorg daarnaast, die interesse in wat die mens betekent, wat die mens is naast de ziekte.